Okay guys, this is my first video, so let's get started. Okay, I'm not playing too much of a public game, so yeah, I hope you enjoy it. Wait, oh, that is popular. Okay, let's get started. Maar ik lijkt mijn mens misschien van die weekend, of misschien voor een biryani of zo. Die pakje wat je mag hier, dat is a kind of rice. Okay, I'm new to this game though. Ik kook het eten, maar niet dat het staan na iets. Maar aan blik amper zo'n noedelsoep man. Oh my god. Maar ik kan het maken, als ik ga een fucking menspoel. En I think I'm doing pretty good. I hope you like the video. Maar dat kan ons op je lang. 360. Okay, I'm upload that on YouTube. Dada, roep dada. No, I'm not doing a 360, bro. I'm uploading this on YouTube. Wat ik zo nog weer is, toen moet ik nog wasgoed afhalen. En ik heb nog maar wat ik met haar ga nemen, doordat ik in slaap zat. Ja, ik heb ik heb zeker niet gehaald om te slapen. Oh my. Okay, don't say I'm cheating in this game. Okay, I'm definitely not cheating. Hello, okay, I'm definitely not cheating. Maar het is een lekker stukje melk. Het is hier een kleurtje te Als ik weet dat ik moet niet voor. Ik ga moet eens op Waarom niet kan bij ons nog wat doen? ik heb nog gewoon. Waarom kan het niet voor mij? Dat is als nee, ik heb gewoon. Maar het is niet goed om het te zien. Het is een stukje van die stukje. Come on, yeah. Maar ik heb daar 3 dagen laatst gezien. 3 dagen laatst. Die andere ziekenwagen zit van een deel. Eén heeft me gehad. Ja, allemaal dit verkeerd die man. Ik heb me zin van dit 7.000. Ja, maar dat kan ik niet van. Anyway, voor de pas. Nou zie, nou wil ik nog zien als ik nou gaan komen die weekend. Dan kan ik vragen, weet je wat doen? Dan zie je dat mijn mensen trekken alles van jou in. Dan zie je mensen van allemaal naar. Maar ik heb die veel minder gezien wat ik jou vind. Dat is de Engelse video. Okay, peace.